niet normaal hoe erg het krult. Kijk dit. Hoe gaan we dat doen als het zo erg sneeuwt? Balletjes blauw, kom. Goedemorgen, dit ziet er heel raar uit. Ik heb vannacht geslapen met zo'n, dit is zeg maar het touw van mijn badjas. Ja, het nieuwe hype op heel Instagram en YouTube. Dat je dus heatless curls kunt maken door middel van ja, je haar hier eigenlijk omheen te wikkelen. Ja, laat maar even weten of ik hier een video over moet maken. Ik denk dat het dan het makkelijkst op Instagram is. Als het mooi is geworden, dus ik laat het even zien. Ik wil iets laten zien. Wat wil je laten zien? Beneden. Wat is er dan? TV. Oh, van Cars. Ja. Maar wat gebeurt er dan? Iets heel ergs. Gaat de auto kapot? Nee, moet je zo meteen zien. Oké, dan kom ik zo kijken, ja? Ja. Oké, here we go. Echt geen. Oké. Dit zijn echt krullen. Oké, ik ga dit even schudden en dan laat ik het zo wel even zien. Het krult wel echt als een gek. Alleen bij mij moet ik het hier dan nog eventjes anders zien te fixen, zeg maar. Maar dit is echt niet normaal hoe erg het krult. Kijk dit. Ik heb het idee dat dit ook echt wel gaat blijven zitten. Alleen hierboven moet ik dus even kijken hoe ik dit een beetje mooi in model kan brengen. Oh wacht, ik kan het natuurlijk ook borstelen. Oké, dit had ik beter helemaal niet kunnen doen. Maar dit is wel een goede optie voor als je dus zonder hitte krullen wil maken. Ik heb het dus gewoon op, nou ja, eigenlijk zo goed als droog haar heb ik dit gedaan. Je maakt hem vast en je wikkelt je haar eromheen. Ik zal wel even kijken of ik daar nog een video over kan maken, maar... Ja, het werkt in ieder geval wel. Ik heb ook het idee dat dit er echt de hele dag door in gaat blijven. We zullen het zien. Maar... Nou, ik hou jullie op de hoogte hoe je dit kunt maken. Op zich zijn er ook wel filmpjes over te vinden op internet hoor. Maar je hebt verschillende methodes. Iedereen wikkelt het er anders omheen als het ware. Ik breng zo even de kids naar mijn schoonzus. Oh, ze laten altijd overal de lampen aan. Ja, heb je gepoept? Jullie hebben waarschijnlijk weer een hele troep hier gemaakt. Ja, dat dacht ik al. Nou, ik ga even lunchen met de kinderen. We hebben de tafel nog steeds in deze hoek staan. Want hier gaan we dit natuurlijk allemaal aanpassen. Alleen, dit wordt nog wel spannend. Want dat moet helemaal verplaatst worden naar daar en daar. Er komen twee lampen, zeg maar. Dus moeten we even kijken hoe we dat gaan doen. Maar ja, we laten de tafel voorlopig even zo staan. Eli, Janine, je schoenen aan. Janine, neem je jurk maar mee. Even je schoentjes hier. Mijn schoentje is koud weer, mama. Mama, goed. Nee, hier zijn ze, mama. Doe ze maar op de trap aan. Eli, schoenen aan. Robin, ga je nog af gaan lopen? Nee, schoenen aan nu. Anders gaan wij weg zonder jou. Ja, ga ik van de weg. Dat vind ik niet leuk. Je kunt het af. Andere voet. Die voet. Ik zal het doen. Oh, zelf doen. Die ook zo. Wil je jurkje mee? Ja. Waar is je vest dan? Ja, die moet je nu aan. Je mag die meenemen als je mee. Je moet wel een vest aan. Anders is het te koud, alleen met een t-shirt, Janine. Nee. Alleen een t-shirt is te koud. Jij wilde vandaag die aan, hè? Nee. Even zwek. Hallo. Laat zien in de spiegel dan. Kijk wat Janine met haar sokken heeft gedaan. Heeft ze het eroverheen getrokken. Hè? Swagger girl. Dat heb je hier mee gedaan, mama. Moet doen. Ik heb staartje in. Nice. Nou, let's go. Ik ben, of tenminste, ik heb koffie gezet. En ik heb nu dus die melkschuimer waar ik die barista milk. Alleen ik heb nu wel andere erin zitten. Ik heb nu deze erin zitten, want die andere... Oh, wacht. Huh? Ik dacht dat deze op was. Zo stom. Nou ja, deze is dus vegan. Dit is de havermelk en dit is dan barista milk. Deze is natuurlijk wel iets dikker omdat het echte melk is, maar het is wel heel lekker. Deze twee wissel ik dus eigenlijk gewoon af. En dit is dus echt vet lekker. Moet je kijken hoe dik het is.
Check. Zo satisfying is dit. En dan deze er doorheen. Die is echt heel lekker. Ik ga nog even snel boodschappen doen. Want alle koffiemelk is op. Vanavond eten we deze. Dus dat qua avondeten hoef ik niks te halen. Even kijken. En dan deze in de kamer. Deze is ook bijna op. Ik heb nu dus twee tassen van de Albert Heijn mee terwijl ik naar de Jumbo ga. Dat voelt altijd zo illegaal. Terwijl het gewoon legaal is natuurlijk. Maar goed, voelt wel illegaal. Ik ga het vanavond gewoon weer doen. Een beetje nat maken en dan weer met die rope. Met die badjas, ja, badjas touw noem ik het even. Dat het morgen ook weer mooi zit. Maar ja, dit is echt niet normaal. Voor de mensen die dus zeg maar heel graag krullen willen, maar dat niet hebben en toch op een gezonde manier zeg maar krullen willen maken. Nou, dan raad ik echt dit aan. Ik heb er niks in gedaan, hè. Besef even. Dit is gewoon zonder iets. Ik heb letterlijk gisteren een masker gebruikt onder de douche en ja, shampoo en dan een masker. Dus meestal maskers ja, zeggen mensen dat het verzwaart, maar ik doe altijd met stijlhaar een masker en het verzwaart mijn haar echt niet. Het ligt er denk ik gewoon aan welke je gebruikt en of je het goed uitspoelt. Goedemorgen. Wij zijn wakker geworden met een heel pak sneeuw voor de deur. Wel leuk. Hele sneeuwstorm. Ik heb mijn haar vanochtend pas weer zo gedaan. Oeh, het waait echt heel hard buiten. Vandaag viert Nela haar feestje. Dus dat is alleen voor de kinderen. Dus ik drop letterlijk de kinderen daar. Ik zal me nog wel even vragen of ze met mijn camera even binnen wil filmen. Ik heb dit dus vanochtend pas gedaan. En een beetje nat gemaakt. En dan ga ik later. Ik ga het gewoon eventjes een uurtje inhouden. En dan ga ik het even droog feunen. Als het nog nat is. En dan haal ik het er later uit. Dus ik ben wel benieuwd. Ik heb al mijn make-up en zo alvast gedaan. Dus ik ga naar buiten hoor. Kijk Maarten met zijn skibroek. Wat heb je? Skibroek? Oh nee. Skibroek. Bij je boots. Ski handschoenen dan. Oh, hey. Let op. Nila, let op. Oh mijn god. Ja, precies. We hebben het erover dat morgen Ila natuurlijk naar school gaat. Maar ja, hoe gaan we dat doen als het zo erg sneeuwt? We hebben niet het broodje uit. Nee, nee, nee. Nou, hoeft het niet. Nee? Nee. Kijk, zie je? Maar ik had het gisteren niet gezien toen ik het net had gedaan. Zo. Nou, het is niet veel werk. Als je dit eenmaal door hebt. Ik denk dat dit al met al minder tijd kost dan mijn eigen krullen. Want dat moet ik helemaal squeezen, zeg maar. Oh. Dan moet je ook nog eerst invlechten dan natuurlijk. Ja, maar dat zeg ik als je dat eenmaal door, onder de knie hebt. Oh, nu is deze pluk niet echt goed gelukt. Die voorste is nu een beetje aan de steile kant. Nou, je hebt nu juist dat onderkrult en boven niet. Ja, precies. Maar dat komt omdat ik die bovenkant niet goed heb gedaan. Oh, dat is dan jammer. Ja, al dat werk voor niks. Al dat werk voor niks. Nou ja, ik heb het nu niet de hele nacht erin gelaten natuurlijk ook. Ja, zie je? Dat zie je ook echt terug aan deze. Maar ja, het is wat het is. Het werkt dus het beste als je ermee slaapt. Zou het dan niet nog echt beter zijn als je gewoon twee vlechten hebt? Ja, maar als je onderin vlechten doet, dan gaat het hier niet krullen. Dus daarom doe je het, wikkel je het hier bovenin al mee. Zodat je ook boven krullen hebt. Maar ja, wat Maarten al zegt, nu is het onderin wel gekruld. Maar nu is het boven zeg maar niet gekruld. Maar ja. Eet smakelijk. Fijn dat je ook voor mij hebt gewerkt. Zo gaat het bij ons. Ieder voor zich. Ieder voor zich, inderdaad. We zitten in de auto met het cadeautje. Heb je er zin in? Ja. Ja, hè? Het is een unicorn feestje. Dus ze heeft een unicorn jurk aan. Kijk hoeveel sneeuw hier ligt. Ik denk dat. Het sneeuwt echt als de malle. Manon gaat even een vlog takeover doen. Zodat ze hier binnen kan laten zien. Even een vlog takeover. Want we mogen natuurlijk alleen maar kindjes ontvangen. En er is één volwassene en dat is mijn zusje. Daar op de tafel.
Maar in ieder geval, dit is dus de unicorn party. En ik dacht, ik ga even wat sfeershots maken. Super gezellig. Gaan ze straks hier aan tafel zitten. Nou, Nela die gaat straks een milkshake maken. Unicorn milkshake. Ja, ja hoor liefje. We gaan straks met z'n allen unicorn milkshakes maken, ja? Ja, oké. Die gaan we zo even pakken. En we hebben hier nog mooie ballonnen. En cupcakes. Ga je laten zien, Nela? Laat maar zien. Aardbeidjes. En popsicles, donuts. Hier nog een taart. En nog meer cupcakes. Zoveel lekkers, hè? En tante Jorien is de enige die erbij mag zijn. Lucky me. Even volwassenen vandaag. Ga je deze ook overmaken dan? Nou, ik ga de camera weer teruggeven aan mama. En dan gaan we lekker feesten hier. Met de kiddo's. Die nu in de ballenbak aan het springen zijn. Ila's school was vandaag toch nog dicht. Vanwege de sneeuwstorm. Als het goed is kan hij morgen wel naar school. Ja, dat vond ik niet. Dus vandaag heeft Maarten met hem school gedaan. Maarten is trouwens ook vrij vandaag. Want ja, met die sneeuwstorm, als hij dan over de snelweg moest, dat was niet echt slim. Ze gaan nu naar buiten. Ja, ik denk dat ik ook wel even mee naar buiten ga. Dat is wel leuk. Kijk hier hoeveel sneeuw. Alleen door de wind waait het allemaal een beetje naar de hoeken toe. Daar, daar. De katten die vinden het maar niks, al die sneeuw. Milo, kom. Even weer naar binnen. Want wil ik balletjes blauw, kom. Welke balletjes? Hij heeft geen balletjes. Milo, kom. Milo, kom dan. Kom maar. Kom maar. Nou, wij gaan even de sneeuw in met Eli. Ik heb deze jas aan, die is van, ik weet niet, miskijken dacht ik. In ieder geval via ASOS gekocht. Broek ook. Legging is het eigenlijk. Zo'n hele high-waist legging. En mijn laarzen eronder. Alles wat ik kan vinden, tag ik wel in de beschrijving. In ieder geval even lekker naar buiten. Zijn we aan het sneeuwschippen hoor. Wat gaan jullie doen? Iets maken. Oh, god. Iets, wie weet het nog niet. Ja, niet iets, het is echt poedersneeuw gewoon. Ja, ik heb plakt niet echt. Nee, hè? Vandaar dat het ook alle kanten op draait. Wij zijn weer terug, het is ijskoud. Ja, dat was toch even leuk, toch? Ja. Je hele neus is rood, hè, Johan. Dat is dus het lullige. Het is heel leuk om winterboots voor hem te halen, maar hij draagt ze dan maar 2-3 dagen. Als het nu bijvoorbeeld 2-3 weken echt zal sneeuwen, dan is het misschien nog leuk. Ja, dan haal je het er nog uit. En dat is natuurlijk ook. Ja, dat scheelt wel, zijn uitgegroeid. Ik heb alles boven. Maarten heeft wat chocomelk gemaakt. Ja? Dit is hoe onze katten dealen met de sneeuw. Vind je het niet leuk? Nee? Hij is letterlijk 10 seconden buiten. Vind je het niet leuk? Wil je weer naar binnen? Koud, hè? Komt u maar. Janelle is op het kinderdagverblijf, dus die ga ik nu even ophalen. En dan kunnen we zo meteen gaan eten. Volgens mij gaat Maarten ook, want hij heeft net boodschappen gedaan. Dus ik ben benieuwd. Ila is even binnen. Het was koud buiten, hè? Ja. Janelle, let's go. Anders mag je niet op de rug. 3, 2, 1. Bedtijd. Nee, je moet zo vast. Bedtijd. Heel strak. Janelle, mama. Was het leuk bij de kindjes? Ja. Ja, hè? Wat hebben jullie gedaan? Nog spelen. Spelen. En jurkjes aantrekken. Zo. Jurkjes aantrekken? Ja, met Superman. Oh, met Superman. Ja. En wat nog meer? Gewoon. En toen was Nela jarig. Nela ging haar feestje vieren. Of tenminste, ze ging trakteren omdat ze morgen jarig is. Ja. Ja, want jij hebt zondag al haar feestje gehad, hè? Maar mijn feest. Echt lang. Ja, dat duurt nog heel lang. Nou, mama kus. Let's go. Oké. Kom. Het is de volgende ochtend en ik ga eventjes de kinderen naar Chemin brengen. Want dan kan ik eventjes werken. Want er zijn wel wat dingetjes die ik nu moet gaan afronden, zeg maar. En de website voor de presets ben ik ook mee bezig. Dus dat wil ik allemaal een beetje af gaan hebben voor jullie. Ik heb de kids weggebracht. Maar kijk even, joh. Het is echt
Super mooi weer, maar ik moet even kijken hoe het met het zwembad gaat. Dus ik ga even mijn laarzen aandoen. Ik ben altijd bang dat die pomp het ineens niet doet of zo. Ik heb de boots van Maarten aan. Kijk, het water ligt helemaal eroverheen. Even kijken. Zo. Dit is echt dik. De bank is ook helemaal ondergesneeuwd. Lichtelijk bevroren hier. Echt zo lief. Gisteren heeft Lemoes, waar ik wel eens eten bestel, die hebben kippensoep gebracht. Dus ik heb nu eentje die ik in de magnetron heb om op te warmen. Kijk, en er zit dus kip in. Even kijken, zoete aardappel en gember. Dus het is echt een soort boost kippensoep voor deze tijd. En Maarten heeft deze gehaald. Bij zo'n winkeltje hier in Lelystad. Ik weet niet hoe die heet, maar deze is zo lekker. Ze hebben ook deze. Het zijn echt van die Amerikaanse dingen. Deze vond ik ook heel lekker in ieder geval. En er had er nog één, maar... Oh, dit is die andere. Ik had de zak er al uitgehaald. Maar deze is voor de kinderen, die vinden ze ook helemaal lekker. Ik ben aan het lunchen met wat water. En ik ben intussen gewoon door aan het werken. Want ja, nu kan ik lekker doorgaan, zeg maar, nu de kinderen er niet zijn. Dus dat vind ik wel chill. Ik ben trouwens bezig met... mijn website. Want voor de mensen die mij niet op Instagram volgen of die het niet hebben meegekregen. Ik kreeg heel vaak onderaan foto's of via DM de vraag welke filters ik ook voor mijn foto's gebruik. En dat zijn eigenlijk presets die ik in de afgelopen jaren zelf via Lightroom heb ontwikkeld. Dus echt door zelf aanpassingen te doen qua kleurtonen, de belichting en eigenlijk alles wat je maar kunt aanpassen in Lightroom. Echt met grafiekjes en alles. En ik heb heel veel verschillende presets gemaakt in de jaren. Alleen er is wel echt een soort van top 5 qua presets die ik heel graag met jullie wil delen. En ik had dus op Instagram gevraagd wat voor de meeste mensen een beetje een redelijke prijs was. En het grappige was dat dat dus ook de prijs was die ik zelf in gedachten had. Dus heel veel mensen hadden ook die prijs, sommigen zelfs veel hoger. Sommigen net iets eronder bijvoorbeeld. Dus ik had zoiets van, nou, ik denk dat dat dan wel een goed gemiddelde is qua de prijs die het nu uiteindelijk gaat worden voor die preset pack. En het wordt dus een set van 5. En in de tussentijd ben ik dus ook mijn website aan het aanpassen. Ik heb nu eventjes alles in Keynote. Dus Keynote, dat is gewoon een standaard programma op je laptop, op MacBook in ieder geval. En daarin ga ik dus even alles indelen hoe ik het op de website wil hebben. Want de neef van Maarten die gaat het dan voor mij allemaal in orde maken, zodat op een gegeven moment dus ook via de website besteld kan worden. En uiteindelijk is het dus de bedoeling dat als je dus ook de presets hebt gekocht, dat je dan dus een mailtje toegestuurd krijgt met de downloadlink en alles erin. En uitleg erover van hoe het werkt. En ik ga als extra, dat is eigenlijk ook een beetje als extra voor de mensen die nog niet de presets hebben. Of die zoiets hebben van, nou, ik heb al genoeg presets. Maar het lijkt me wel leuk om daar meer over te leren. Dan ga ik nog een extra video ook erbij maken. Met uitleg over mijn presets en wat ik nog verder doe qua tips en tricks voor mijn foto's en hoe ik mijn foto's maak. Dus die video die komt dan ook online zodra de presets online komen. En dat, ja, daarvan hou ik jullie wel op de hoogte. Maar ik kan wel eventjes een voorproefje geven. Dit is even een basis van hoe de website er ongeveer uit komt te zien. En dan over mij. Nou, dit is even een kort tekstje wat ik net heb geschreven. Kan nog aangepast worden hoor, maar het is even als voorbeeld. Voor de neef van Maarten. En hier, ja, hier kan ik nog niet op klikken. Want dit is wel echt informatief over de presets als het ware. Dus dit is nog even een verrassing voor jullie. Maar ja, dit is een beetje de indeling voor nu. Het wordt gewoon lekker simpel. Waar ik ook van hou. Gewoon home, over mij, shop, winkelmandje. En dat je gewoon heel simpel eigenlijk de presets ook kunt kopen. Ik heb trouwens ook deze eetkamerstoelen besteld. Even kijken. Deze zijn het dus. Dus ik ben heel erg benieuwd. So, this happened. Maarten die heeft dit voor Eli gekocht. Het is echt een heel, nou ja, hele oude stoel gewoon voor de PlayStation. Echt. We gaan lekker eten. Ik heb, mag daar ook in. Jij mag daar ook in, hè? Mag dat van Eli? Ik heb kapsalon gemaakt. Het is een gerecht van HelloFresh. Deze is echt heel erg lekker. Kipsalon is. Kapsalon, maar dan met kip gyros. Eet je smaken maar. Eerste hap. Goedgekeurd. Dit is van mij, maar jij hebt het gekocht. Dit is van mij, maar jij hebt het gekocht. Dus jij mag bepalen wie erin mag. Jij hebt het gekocht. Ik mag het.
Nou, eerst mag ik toch? Ga maar boven je bord eten, ja? Ik ben gisteren helemaal vergeten deze vlog af te sluiten. Dus dat ga ik bij deze doen. Heel erg bedankt voor het kijken weer. En tot de volgende video. Doei doei!